Jullie zijn dicht. Ja, het is niet anders, hè? Nee, het is wel vervelend, hè? Ja, hè? Ja, dan, en nu vrijdag ben je normaal gesproken open. Ja. Hey, maar je gaat niet helemaal stilzitten, legde je uit. Nee, ik wil wel gewoon graag blijven verkopen. En ja, mensen kunnen gewoon bellen, mailen, appen. Facebook, Instagram, alles. Maar er is natuurlijk wel het punt dat niet alles wat jij in de winkel hebt, staat ook op de website. Hè? Dat is een selectie uit het aanbod. Dus is het een leuk idee om voor de komende 2 weken een paar filmpjes op te nemen met een paar highlights uit de collectie. Dat jij kort daar wat over vertelt. Ja. Want je hebt nu natuurlijk, je had ook wat spullen ingekocht voor de kerst, begreep ik. Nou ja, dat gaan we niet worden. Dat is een beetje lastig. Maar het is nog geen kerst. En we hebben nog net een paar dagen. Dus zijn er nog spullen dat je zegt, nou die zijn toch wel heel leuk. Ja, voor de kerst. Je hebt dat kandelaar ding. Oh, haal even. Het kandelaarding. Tada! Als je dan de fles leeg hebt. Ah, wacht, er zit nog wat jij in je hand. Juist, ja, het is een kurk. Is dat. Een kurk met kandelaars. Hoe lang doen we daarover? Kiertje? Ja, het ligt er aan hoeveel je dan neerzetten. Ja. Met z'n drieën is die zo leeg. Ja. Nou, en dan zet je deze in de lege fles. Doe je daar de kaarsjes op? Nou, superleuk. Dat is leuk voor kerst bijvoorbeeld. 10 euro. Nou ja, want ik wou net zeggen, normaal gesproken staat het, kom eens even in de winkel kijken wat het kost en zo en hoe groot het is. Maar nu zeggen we het er gewoon bij, 10 euro. Ja, 10 alsjeblieft. Euro. Op je mail. Ja, heel duidelijk. Dank jullie wel. Wat hebben we voor een mooi item? We hebben vandaag een poef in de aanbieding. We verkopen natuurlijk nieuwe, zowel oude items, maar we gaan vandaag een nieuw item doen. En dat is deze poef. Als ik maar niet meer op mijn poef hoef. Nee. Nou, dat is mooi. Wat is dat voor kleur? Wat is dat voor kleur? Dat is geen roze. Ja, het is een beetje oud roze. Oud roze. Met een gouden frame. En hij is normaal 47,50 en hij mag voor 30 euro. Dat is gewoon een aanbieding, mevrouw. Ja. En is het, waar heb je dat? Jij vertelt natuurlijk niet waar je allemaal inkoopt, maar komt dit? Want dit is nieuw. Dus dit is nieuw. Ja, hier heb ik een aantal van. Oké, uitstekend. Dus 30 euro. Ja, dat is eigenlijk gewoon weggeven. Dat hè? Is weggeven. We hebben geweldige kaarsjes. Kijk, hier zie je er eentje branden. Hier gaat dus een soort vloeistof in. En daar kan je heel lang mee doen. Dat ding brandt echt heel veel uur. Ik heb even niet paraat hoeveel uur. Maar deze houdertjes, deze kaarsjes zijn er in het groen, in het oranje, in het rood. En er zit dus een flesje vloeistof bij. Maar het lijkt net een beetje elektrisch vlammetje als ik hem zo zie. Ja, maar hij is een beetje aan het uitgaan volgens mij. Misschien moet er nieuwe olie bij. Ja. Maar dit is dus een combinatiepakketje. Ja, dat zijn wel flesjes die dat kunnen hebben. Ja, of niet, Jolijn? Dat doet niks. Slot of bos. Dit is het kaarsje. En dan zit hier de brandstof. En het is helemaal recyclable. Oké. Ja, dus, superleuk. Goeie troep. En wat kost dit? Het kost 30 euro. Oké. Maar er zit dus een flesje bij. Oké. Die is normaal 19,50. Okay. Staat er ook op hoe lang die brandt eigenlijk? Nee. Oh. Ik kan even staan wel ergens op, maar dat hebben we niet helemaal voorbereid. Maar heel lang. Ja, even de langste. Taxidermie, ja. Opgezette dit is, dieren. Een bronsvleugelduif. Super mooi opgezet. De man die deze dieren voor mij prepareert, die werkt bij Rijkswaterstaat. En die vindt dus heel vaak dode dieren langs de kant van de weg. Of collega's van hem. En we weten of hij krijgt zeg maar, van mensen die dieren houden, krijgt hij dan zeg maar als de vogels doodgaan. Dus we hebben hier de bronsvleugelduif. Even de leesbril op. 145 euro. Postuil. En daar een L. Uit Harry Potter kwam die toch, zei je? Nee, dat was een sneeuwuil. Oh, ja. Ze brengt ook geen post meer. Oh. Deze is maar je noemt het wel Hedwig. Ja. Hedwig. Dat is een duif, toch? Een postduif. Nee, in Harry Potter brengen de uilen op de post. Oh, sorry. Dit is de Karakiki. Die is 95 euro. Heel erg. En we hebben hier nog een fazant. Die is 200 euro. Die is ook echt een stuk groter. En een tak erbij. Mooi, hè? En een dier eenmaal opgezet, blijft gewoon eigenlijk altijd goed, hè? Moet je af en toe een beetje schoonmaken misschien alleen of... Beetje afstoffen blazen. Ja. Maar jij hebt dieren en alle soorten maten. Krijg je nou in de periode dat je dicht bent ook nog nieuwe binnen? Van het vervolgjaar verwacht ik een zwaan. Oké. Die zijn heel groot, ook wel wat duurder. Ik heb natuurlijk nog een pauw staan. Ja. Voor 1950 euro. Ik heb nog papegaaien. En... Krijg je ook wel eens wat anders dan een vogel eigenlijk? Zwaan... Krijg je ook wel eens een muis of een... Een vos komt er nog aan. Oké. En ik heb nog een hertenkopje hangen. Ah, dus, met reebruine ogen. Ja, Bambi. Ja. Bambi. Ja, het leven eindigt voor alle... Maar ja, zij hebben in ieder geval het tweede leven. Ze gaan niet in een koekenpan met nee, kerst. Dus dat... Nee, je kan af en toe gewoon nog even over het hoofdkopje aaien. Ja, nou, het ziet hartstikke lief uit. Ja. Dame Stangen. Nu is er opeens nog een dame Tangen bijgekomen. Dat is je jongste dochter, of niet? Ja, dat is mijn jongste dochter. Ja, maar jij werkte in het verleden ook al in de winkel? Ja, eerst op de zaterdagen. Ja. En met vakanties. Gezellig dat je erbij bent. Jullie zijn naar huishouden, dus je kan er gewoon tussen.
zeker. Maar wat hebben we nu voor item? We zijn bij dag 4 inmiddels. We zijn bij de Mariabeelden. Ja, dat is toch wel een kenmerk van Lieve Hemel, hè? De heiligenbeelden. Ja. Dit is een... ik weet niet hoe lang het beeld is eigenlijk, maar... Deze is een reproductie van een oude, gemaakt uit een oude mal met de hand beschilderd. En zo even uit mijn hoofd is die €95. Oké. Okay. Ja. En jij koopt die vaak in het België, maar is het nou altijd dat de beelden die jij koopt ook echt in kerk hebben gestaan? Of is dat, de meeste wel, zeker die grote. Ja, ja, als je die achter je, kan je die even aangeven? Dat is een oud beeld, dat is een beeld uit de 19e eeuw. Die staat ook op een houten voet. Maar hoe gaat het nou in zijn werk dat heilige beelden op een gegeven moment op de markt komen? Is dat dan, dat is een vrij zwaar. Ja, is dat het echt het verhaal? Dat is het verhaal. Dus ze hebben gewoon heel veel inboedel en zo over. Ja, ja. Kloosters en kerken, ja, de ontkerkelijking, hè, is dat. Maar vinden dan mensen van de kerk vinden die het geen probleem dat dit als eigenlijk zijn het toch commerciële stukken en het staat gewoon in niet per se in woonkamers van gelovige mensen. De inkomsten die ze daar natuurlijk uithalen, die gaan natuurlijk weer naar de kerk. Naar de nieuwe kerkgebouwen en of het onderhoud van gebouwen. Ja, ze zijn wel mooi, hè? Dit is een hele oude. En is het ook echt Maria met het kindje Jezus of wie zien we? Met Jezus, ja. Die staat dus op een houten voet. En staat daar een prijs op? Oh hier, bril op. De voorkant zit ook wel. Deze is €350. Ja. Ja, die is iets duurder. Nee, zie ik nou ook een gleuf in het hoofd zitten? Is het ook een spaarpot of is dat gewoon een gleuf? Ja, die zie ik toch? Dat is een plooi, sorry. Vanaf hier lekker net een gleuf. Maar je hebt altijd heilige beelden op voorraad. Want achter je zie ik ook twee van die enorme. En met die kandelaar vasthouden. Oh, dat zijn engelen, ja? Ja, dat zijn altaarengelen ook. Ja. Ja. En deze heb ik ook nog. Dat is een wat kleiner beeld. Die kost... dat kan ik niet lezen. 100. Dit is een terracotta beeld op een marmeren voet. Dat is ook weer Maria? Ja, Maria met Jezus. Een beetje een gaar. Daar is hij net een klein beetje ouder. Patine. Dan op die, ja. Ik wist helemaal niet dat hij krulletjes had trouwens, maar goed. Dat tezijde. Ja, maar het is een prachtig beeld. Mooi op de schouw. Moet hij even terug dan? Nee, doe maar. Want het is ook gelijk waar. Ik zou even aan de kant gaan. En we gaan het hebben over tassen, want die verkoop je ook heel veel. Maar ik vind het ook wel leuk. Hij staat ook echt op een serveerkarretje. En die zie ik toch ook wel regelmatig voorbij komen, hè? Of niet? Ja, serveerkarretjes. Ja, daar heb ik er al een aantal van verkocht. Ja, dat is leuk. Ik heb oude en ik heb ook nieuwe. Dus, En dit is een oude, neem ik aan? Dit is, dat is een oude, een jaren 50. Nou ja, hij rijdt nog wel. Hè, dus, Een beetje biebelen. Piepen, ja. Maar ik heb hier bijvoorbeeld ook mooie oude tassen. Dit is een Prada-tas, die heb ik meegenomen uit Italië. En dat is dus een oude, dus die is al gebruikt. Het is een vintage Prada-tas, maar die ziet er nog heel mooi uit, van binnen en van buiten. En deze is €150. Ja, want Prada zo, dat zijn echt van die merken, dat is normaal op de Champs-Élysées en dat soort... Het is een beetje hoofdstraat. Ja. Dit is een Gucci, dat is een vintage Gucci-tas. Dit is een tasje. En deze kost €200. Ik vind dat best veel geld, maar het is natuurlijk, dat is ook het merk en de kwaliteit en zo natuurlijk. Maar moet je eens op internet kijken wat die dingen kosten tweedehands, dan is dit echt niet duur. Nee. En er zit een tasjestas bij. Ja. Een tas, daar was ik altijd een beetje... De wereld van vrouwen, een tas voor mijn tassen en ik heb loopschoenen aan en zitschoenen, want ik begrijp daar allemaal niks van. Even kijken hoor, wat dit is. Deze is ook uit Italië, die is €90. Ik kan even niet zo snel... Maar echt leder? Echt leder. Ja. Maar als je nou zegt vintage, weet je toevallig dan ook welk jaar dat er is gemaakt? Is dat dan van de jaren... Ja, daar zit het, die ene is volgens mij van de jaren 80. Maar die andere weet ik niet exact. Deze €300. Oké. Maar ik heb ook heel veel tassen gewoon van €20. 15, ja, dus 30. Als je een leuke tas zoekt, kan je gewoon even bellen. Ja, vintage tassen, allemaal leer. Check. Gaan we straks de berg gaan bijvoorbeeld. Marije, kom jij maar gewoon met kussentjes aan? Ja, niet nog meer. Jawel. Ja, iets zeg maar dat we het over kussens gaan hebben, want ik zit opeens een stuk kouder en lager. De kussentjesparade. Ja. Dit is een heel leuk kussen van Vloer en hij kost €27,50. Hartstikke idee. Dit is weer een verhaal. Dat is wel een mooie. Even kijken, dit is dus, dat zijn schilderijen, die hebben ze op kussen gedrukt. Het zijn zijde, achterkant fluweel en een hele fijne binnenhoes. En deze is €45. Hartstikke idee. Oh, die is ook mooi, hè? Slapende vrouw. Een soort satijn is het. Ook €45. Die alsjeblieft. Kijk, daar is je. Deze is €32,50. We hebben er ook verschillende van. Achterkant is ook een beetje pin-up achter. Een beetje Mexicaans ook, hè? Oké.
Oh, dat is ja, heel anders. Ja, jaren 70, hè? Is groen fluweel ook. Uit 1001 Nacht. Ja, een beetje dat macramee-achtige volgens mij ook. Ik vind hem wel grappig. Oh, wat kost die? Hij kost 29,50. Dit is een gobelin-stof. Gobelin? Gobelin. 29,50. Oh. Was dat ook niet de jenever met de zachte G? Nee. Oh, dit is een wat grotere, ook vloer. 39,50. Nog meer. Oh, die is leuk, die daar aankomt. Ja. Dat is mijn lievelings. Dat is je lievelings. Lekker zacht. Ja, 25 euro. Okay. Koopje. Nee, maar die, dat vind ik echt... Ja. Dit is konijnenbont volgens mij. Echt konijnenbont? Ja, lekker warm. 45 euro. Oh, nou ja, dan is weg eventjes. Dit is een art decootje. Ja, mooi verhouden. Oh, er staat geen prijsje op. Nou, ze zijn allemaal redelijk uitgesproken. Het zal ook 49... Ja, weet je, saai kan je overal al kopen. Ja. Dit zijn... Hier, deze is saai. 29. Nee, deze is leuk van kleur. 20. Ja, en dan ga je nog een modelletje. Ja. Nou, super. Ze kussen zijn overvloed bij deze zaak. Lieve hemel. Jolijn, jij bent nu de klos, want jij bent toch ex-baarvrouw of ben je nog steeds baarvrouw? Nee, helaas ex-baarvrouw. Nee, maar jij was vaak te signaleren bij de Heren van Holland. En, absoluut. Je verklapt ook al, je mist het wel, hè, de kroeg. Eén heel erg, ja. Maar goed, nu zijn we bij de bar van de winkel. En dat is, ja, hier wordt normaal niet gedronken, maar jullie verkopen wel allerlei glazen. Ja, voor ieder wat wils. Ja, dat is een tumbler, dat is een beetje mijn slag. Ik drink graag wijn uit tumblers. Lekker robuust. Je kan ook wijn drinken uit wijnglazen. Ja, dat zijn wel mooie. Maar hebben we hier nu een collectie nieuwe glazen of oude glazen? Nieuw. Nieuw. Hoor ik net. Ja, want ik moet ook zeggen dat je het ook niet heel goed ziet, het verschil. In die zin dat die oude kristallen glazen die je verkoopt, die zien er ook als nieuw uit eigenlijk, toch? Ja, is deze ook nieuw. Alles wat daar staat is ook nieuw. Oké, okay, maar misschien moet je toch even wat aanvullingen geven. Want zijn dit hele betaalbare glazen? Zijn ze heel duur? Het is hartstikke betaalbaar. Ja? En we hebben ook leuke karaffen voor de whisky. Kijk, deze karaf die kost bijvoorbeeld 39 euro volgens mij. Staat hier geen prijs op. Maar we hebben iets van 6 verschillende soorten whisky karaffen. Kristalglas is het. Tegen. En ook glazen. Ja. Dus en gin tonic glazen. Die is mooi. Eigenlijk voor alle smaken heb je wat. Voor elk wat wils. Ook de ronde. Ik heb ook nog wel wat oude karaffen. Die staan daar. Maar daar staat de andere dochter met de show, hè? Dat zijn oude karaffen, gegraveerd. En ja, die vind ik toch ook wel heel mooi, hoor. Ja. En zijn die dan duurder of goedkoper dan nieuwe? Ja, dat is een beetje dezelfde staat prijs. Niks op. Dezelfde prijs.